Ekran! Ekranen geef niet op, als wanende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom lieve vriend, welkom to het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag hier bent. En mijn naam is Eduard Giesbrecht. En met mij heet je vandaag Corny Peters. We zijn hier in Mexico, niet in Bolivia, wo we normalerweise zijn. So Corny, dankzij voor het hier zijn. En kost je eenmaal kort voorstellen. Wer is Corny Peters? Mijn naam is Corny Peters. Ik zie hier van Coctemoc, Chihuahua. Ik ben bevrijd. Ik heb een zeer fijne vrouw. Ik heb 3 kinderen. En ik wil liggen hier een beetje met te doen van mijn leven, waar God mij heeft vrijgehouden. Toen er ook een half zijn vergeten wat het zijn dan. Vielen Dank, Corny, dafür. Ja, we willen vandaag van die Zeugnis hier. Kost je even mal vertellen, wo ging dein Leben best zo de lijn? Ja, ik wil aanvangen als ik thuis weer, in heim. Ik ben nog niet bevrijd. Ik probeer maar zeer voorzichtig te leven thuis. Mijn ouderen, die proberen mij christelijk op te tragen. En mijn voeder werd allemaal zeer draag. En ik probeer voorzichtig te leven. Ik probeer zo te leven dat Jezus een wil gevolgen had in mijn leven. Ik werd niet bekeerd. Maar ik probeer danach niet slechte dingen te doen. Maar als ik 16 jaar oud word, dat zou mijn leven zich ändern doen. Er wird Weihnachten, im Ältesten halt das so ist, wo mir war Drugs und Alkohol angeboten. Und ich nahm das an. Ich wollte mal proben, was das wird. Und von vorher, ich kann nicht Drugs und ich kann nicht Alkohol. Und ich nahm das an, und meine Freunde, einer von meinen Freunden bot mir das an. So, ich lebte dabei und ich sagte beim Leben, da die ganze erste Zeit, dann sehen meine Freunde mir dort, ich soll oppassen wat ik daar ben, ik word te addicted te worden. En ik zit hier en weet je wat, den dag wat mij dat noemt is met drugs en alcohol, aber ik dat was me, dan zijn we daar met dat. En dat leven dat wird niet zo dat. Dat wird voor 7 jaar waar ik erbij ben. En ik had een zeer zwaar leven. En dat met mijn ouderen dat ik zeer zwaar. Ja. En mijn ouderen met mijn dag de entscheidung dat ze wilden mij naar een rehab center schicken, naar een Korea schicken. Dat we daar in Sinaloa, Los Mochis, Sinaloa heet dat door. Wo wir de Erfahrung da? De Erfahrung wird nicht gut. Ik had niet een goede ervaring door. Als ik dan eindje met me zo geschreven dat ik goed van jou ben blijven. En als ik dan eindje de eerste 2, 3 jaar, 4 jaar, dan laten ze mij een nate kleine stoel nemen. Dat zal een stoel zijn waar we ben zullen niet drin. Da wie eine Stuhl, wo da nicht Fenster hat, der hat einen Spruten der. Und wir hatten da wohl stark gebaden dabei, wenn wir mehrere Personen waren. Und unsere Bootstuhl, wir da 20 Liter Arme in einem Stuhl. So, da wir da direkt nicht rein werden. Wow, dat glaube ich, ja. Ging nicht rein. Die ersten 3, 4 Jahre wieder beaktet, wir waren, was ich da rein können, dann können man die andere Insassen der Mann sein. Wenn du wieder onze Herr bent. Sagte dann jemand gern, dann müssen wir durch so Seiten horchen, was sie da auf Stage sehen, träumen. Und da wird viel gepflegt, bis über uns als Person, was wir für Menschen wählen, was wir für Lust haben. Und das ging doch nicht gut. Und wir haben dort nicht feines Eten gekriegt durch die erste Zeit, sagte wir haben ein bisschen Hunger. Oh, wow. Nicht viel, aber ein bisschen Hunger haben wir. Wir haben ein bisschen Hunger. So, wo kommst du hier uit? Oder wo nahm sich das Raum? Warst du frei? Oder was passiert wieder? Als ik de band weer in de rehab, kwam ik met 3 weken. Ik moest früher een dag mee, waar ik, als ik wilde naar afgeschaffen. En ik zei, ja, ik wilde maar naar afgeschaffen. En ik weer in de area waar ze groceries nabrachten, de donations. So, ik weer door zo. Ik nam dat aan. En dan sagte wir 3 Monate bei mir war es, ein Tag, ich habe meinen Bruder wieder besiegen. Heute in einem Prediger von der Stets gekommen daheim und sich besagen wieder.
Sie wissen selbst nicht, was das wird. Und als wir da besiegen, dann ja, mir eher den Brief mit den höchsten Schäden, meine Eltern. Und ich wusste aber manchmal, wo da wurde ich Trouble kriegen dabei. Wenn du bist, dann ist es eigentlich Kiel, mit Stöger und Arme oder einmal weg. Wenn sie wollen das nicht haben, dass das so Communication reinkommt. Okay. Und, aber ich deed dat ook weer. Ik heb een beetje aangehört. Ik schrijf een brief. Ik zei tegen God, ik zei, een brief te schrijven, dus ik weet nog niet meer wat ik zal schrijven. Ik zei, geef die me weer aan. So ik deed, en dat geht een paar minuten, dan had ik 7 Blätter voll geschrieben. En dan rijd ik de ruit in mijn buik, en dan knuts ik de Blätter zo top aus Mail, en dan geef ik mijn broer dort, en hij neemt dat met naar huis. So nu 2 weken ongeveer, dan kwam ze me eruit holen. So im ganzen Tag wieder ich daran 3 Monate bei mir was. Okay. Ja. So, was passiert, dass du dann bitte wirst? Was sagt du, ich beten wird, sagt er nicht tschüss wird, dann bei mir fair, dass ich nicht mehr will, mit Drugs und Alkohol. Ich will da nicht trainieren. Und ich bleib dann viel tschüss. Ich sag mir, ich gehe in die Gemeinschaft. Und was in einem Monat an wird ungefähr, dann fuhr ich mich frisch mit meinen Freunden auf Segen, wo ich euer gemacht habe, was. Und ich fall 3 in Drugs und Alkohol nehmen. Und ich fall trainieren und ich glaube, euer als es vorher wird. Ja. So, ich mit meinen Eltern das schwer. Was taten sie dann mit dir? Was taten sie dann mit mir? Sie waren sich einig, sie würden mich mal nach Kanada schicken. Und sie schickten mich auch durch. Sie hatten die Entscheidung gemerkt und sie schickten mich nach Kanada, wenn sie wissen, wo ich meine, was mit mir will. Und als ich in Kanada war, dann zag ik me door een appartement. En ik trok door een appartement nemen. En ik zag me in een arbeid. En ik vond toen te schaffen in Kanada. En ik zag me door een kwak. En ik zag me de vrienden in de kwak. En ik ben moedig. En ik vond toen aan 2 jaar recht te gaan. Door bij dezelfde kwak. En ik leek me getroffen. Ik leek me getroffen aan mijn glauben. En ik leek me getroffen dat ik Jezus vroeg om te God hou. Wat ik gedaan had in mijn leven. En had mijn glauben dat ik me getroffen. En als ik me had laten getroffen, en een ganz korte tijd nog in, dan werd ik aan dat mijn vrienden, waar ik Mexico weet op je was, die wilden naar Canada tragen, naar Elmer, Ontario, waar ik dan weer. En als ik weer door aan je tragen, dan voer ik je aan het afziegen. Voer ik je aan het afziegen en ik wil maar zijn we aan het jinken. En voorts boden ze meer qua drugs en alcohol aan. En ik val 3. En ik val 3 in drugs en alcohol. En ja, als ik vorher je was weer. En ik beschuldig niet de vriend. Wen ik voor mij aan het afziegen. Was het zelfs een scheid? Ik had het zelfs een scheid, ja. Ja, ik voor mij aan het afziegen. En ik val 3. En te dit wil ik gleich in een Bibelvers met houden. Oké, ja. Dat is in Lukas kapitel 11, vers 25 en 26. Du hebben dat. En wanneer hij kwam, ving hij dat huis rein ook in ordnung. Dan jet hij en hield zich 7 gasten, die du euer zijn als hij zelf. En dan trekken die du aan en wonen door. En dat wordt met de mens euer als dat eerst geweest is. So dat wat met mij passiert. Ik had me bekeerd en ik had me laten treffen. En ik val mijn hart op en niet met goede gemeenschap. So ik wil mijn gemeenschap afzeten wat nach een slechte leven hier. En de vrienden waren aan. Dat ik mijn hart erin gemerkt. En die waren ook aan dat ik niet met goede gezelschap toe weer. So dat is wat dat hier zegt in Lucas. Dat ik hem 3 met 7 gasten, dat de ooia zijn als het eerst weer. En dat wordt met mij ooia als het eerst weer. En so dan kwam een broeder vanuit de kerk en hij zei tegen mij dat kom, woon bij ons. We hebben een grote huis en we hebben 2 kinderen, ze zijn weggetrokken, ze wonen naar de school. En wanneer de rest kwam ze naar ons, was bij ons maar wonen. So ik nam dat aan. Ik nam dat aan wat ze mij aanbrengen deden. En als ik er woon bij wie dan, wanneer ik nog maar een phone call kreeg, of ik wat plannen te doen, werden ze allemaal nieuwsgierig. Wat is die plan? En ik ben 22 jaar oud en ik dacht bij mij zo, ik zie nog niet aan, maar ik dacht bij mij zo, die zijn niet mijn ouderen, wat jammert die toch niet? Maar van eerst dag zie ik zo dankbaar dat zij zijn zo bedient geweest aan mij, en ze hebben mij wel proef te houden. En we waren ons dan einig dat, wanneer ik de woonde, we waren ons einig dat we willen een gebedsstil ophangen. En we willen de best 2 mannen zijn.
Und wir wollen noch einmal den Weg tun. So, das was wir denken. Wir fangen mal an die Gebetsstunde an. Und dann, wenn ich einen Tag daheim fuhr, dann nach der Gebetsstunde, dann wieder ein Feuer machen, dann wieder ein Prediger machen. Und dann fragt der Prediger mir den so aus, was ich würde wollen beten. Und dann sagt er, mir fällt das schwer, aber ich war das down, sag ich. Ich sage, ich war down. Und dann sagt er, dann fragt ich Gott, dass er mich will, tegenhören, wo ich gefehlt habe in meinem Leben. In meine Sinnen waschen, in meine losmerken, en hopen dat ik loskom van mijn losta. Mij wieder constant over met mijn drugs en alcohol. Dat weer een zwaar leven. Als ik gebed had, dan kijkt de prediger mij zelfs die aan. En hij vroeg mij deze vraag, wat dat zo wichtig is. Hij vroeg mij, geloof je dat Jezus die heeft tegengehouden? En dan zei ik, ja, ik geloof dat. En dan kwam hij nog met die dichter bij mij en dan hij had gezegd, die jongen mij dreigt. Dan zei hij dit ding te mij en zei dat, dan vergeet die zelfs niet nog, hoe die gefehlt had. En dat is veel meer hoe we mensen met trubbelen doen, dat we ons zelfs niet vergeven kunnen. Dit is niet wat ik niet meinte zijn, dat we kan onze zinnen zelfs vergeven. Jezus kan alleen onze zinnen vergeven. Maar dat we dat überhaupt aannemen kunnen. Ja, dat we dat aannemen kunnen. En zelfs vergeven, wenn ik met als, loop maar los wat je gedaan hast in het leven. Schlap dat niet helemaal heen aan. Wenn Jesus heeft die tegengehouden, moet dan best die dat nog helemaal heen aan slapen. Maar dan ook wie im diepsten meer bijna. Ja. En wanneer die zelfs niet tegengehouden is, en dat denk ik best met slapen is, ik zie ziemlich zeker dat veldstringen en los dat hem, hoe die banje was. Zo ik leuk dat los, hoe die banje was hier. En zu dem würde ich gleich noch ein Bibelvers mitgeben, was wir in 1. Johannes Kapitel 1, Vers 9 finden. Das ist mein Lieblingsvers in der Bibel, wo das sagt. Und wenn wir unsere Sinnen bekennen, dann ist er treu und gerecht und vergibt uns unsere Sinnen und reinigt uns von aller Ungerechtigkeit. Und zu diesem Vers würde ich Ihnen sagen, Sie haben eine Zeuge, ein Testigo. Das passiert in die Leben. Das passiert in meinem Leben. Jesus versprach uns jeder, wenn wir waren am Frauen an der Sinnen tegenhouden, hij wordt dat doen. Dat zei niet ik, dat zegt de Bibel. Ja. En hij verjaagt het. En dit vers geht nicht durch, das wird, dann sagt er durch, und hij wordt ons reinmaken von aller Ungerechtigkeit. So Ungerechtigkeit ist ein Laster, nicht? Und hij heeft mir reingemaakt von dort. Und zu Gott ist ihr kein sein von der, und das sind 16 Jahre 3. Dat ik kunt drugs terugloten en alcohol, waar ik zijn vrij was van op. En dat is best wegen genoeg Gottes. Wow, sehr schön. So irgendwann best dann da war nach Mexiko gekommen, nicht so? Ja, ik weet wie een jaar in Canada was. En dan kwam ik terug hier aan. En ik glaube weer in 2002 ungefähr, dat ik terug hier naar Mexiko kwam. En in 2003 befrieden we ons. En meine Frau in Kenia, sie kam nicht mehr aus dem Trinker. Sie haben mich nach Kenia sein in Bayer eingetreten. Okay. Ja. So, ich bin sehr dankbar, dass du das mitgeteilt hast. Was ich dich noch fragen würde, weil zum Schluss ist, als du, wenn wir uns vorstellen, irgendwann hier oder sittet, und der hat vielleicht auch was gefordert. Vielleicht hast du Alkohol und Drugs, aber vielleicht auch irgendwas anderes. Was kostet diese Person sein? Was für ein Mutmerken du Geld kostet am sein? Ja, und was ich würde tun, wir haben durch ein Loster Hafen und ich kam bloß von dort. Sie ging geistliche Gemeinschaft, wo ich kann top sein. Sie ging Gemeinschaft, was in christlich Haupt abbieten, was beten verdient. Und Haupt mit in der Kirche, wo immer hier in der Kirche vor. Haupt mit, wenn wir uns gehabt, bis lade die Gedanken unten dran. Dat zou ligt er van drie voor. Ja. En een slechte van met die slechte Gesellschaft van top te zijn. So dat is wichtig dat wir uns geistliche Freunde sehen und christliche Freunde. Sehr gut. Ja. Amen. Vielen Dank, Corny, für das. Wunderbare Zeugnis. Ich sehe mich sehr glad, was das zum Sehen drücke für sehr viele. Und ich möchte dir lieber Gottes Sehen wünschen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst, oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.